Mijn start. Springt mooi aan. Een paar seconden gaat hij pruttelen. Beetje gas geven. En nou gaat hij dus pruttelen. Geef ik meer gas, dan wil hij niet. Bij vol gas pikt hij langzaam op ineens. Dus ik denk dat hij verzuipt. Ik denk zelf aan misschien nadruppelende injectors. Blijf een beetje pruttelen. Na 20 seconden loopt hij weer normaal.